Hoi, ik ben Benny van Bak restaurant en ik ga vandaag iets maken met knolselderij, karnemelk en Goudse ophegkaas. We hebben die knolselderij gegaard in een zoutkorst. Wat we eigenlijk doen is gewoon grof zout mengen met water, een grote bak en dan een laag eronder knolselderij erin en dan maar helemaal dicht maken. En dan ongeveer 2 of 3 uur in de oven op hoge temperatuur. Laten we dat 's nachts staan en dan de volgende dag tikken we ze eruit. En dan krijg je zoiets. Het gaart zeg maar het zit in die korst, dus al het vocht blijft er zeg maar in. Koffie met knolselderij is heel erg lekker. We hebben knolselderij ijs en een dessert gehad. Ja, met die knolselderij is eigenlijk net zo'n aardappel. Dan krijg je alle kanten van op. Het is zeg maar heel erg aard, maar het is ook best wel zoet. Eet smakelijk!